Maar Isabel hört haar ook geen verschil tussen de Hermenie, Sint-Jozef en de Phil. De twee Sittardse harmonieën, de Sint-Joep en de Phil, voeren al jaren een rivaliteitsstrijd. Vroeger was dat een heftige strijd, maar tegenwoordig wordt de band tussen de twee muzikale kemphanen steeds vriendschappelijker. De drumbands van beide verenigingen staan binnenkort zelfs samen op de planken tijdens een slagwerkconcert. Wij doen dat specifiek omdat wij op 22 november gaan we met de drumband op concours. En om toch een beetje concertspanning zeg maar, te oefenen, in hoeverre je dat kunt oefenen, willen we graag ook wat concerten in de aanloop organiseren. En wij hebben gezocht naar andere verenigingen waarmee wij dus concerten zouden kunnen doen. Ja, dan ligt natuurlijk een mooie vereniging om de hoek. Dus hebben we besloten om met de Sint-Joep een concert te organiseren. Het is een perfecte manier om voor eigen mensen dit soort dingen te kunnen brengen. Tot nu toe deden we altijd mee aan slagwerkfestivals van de Bond voor Tamboerkorpsen, de LBT. Ook hele leuke evenementen, maar er kwamen nauwelijks mensen uit Sittard kijken. En ja, nu kunnen we voor eigen mensen voor het eerst een eigen programma brengen. En dat is perfect. Is het een unicum? Volgens mij wel. In ieder geval in de geschiedenis van de drumband. Ik weet niet hoe het met de harmonie zit, maar naar mijn weten is dit nog nooit voorgekomen dat Sint-Joep en drumband, of Sint-Joep en Phil gezamenlijk een concert hebben gegeven. Dat klopt. Joost, ja, binnenkort het concert met de drumband van de Phil. Wat vind je daarvan? Ik vind het wel leuk om toch wel eens een kijken wie toch beter is. Ja, dat lijkt me wel heel erg interessant. Hè? Want voor Paul net al zei, is dat er nooit voor gekomen. En de chic met de clubjes gaat bijeen te doen. Vroeger was er een rivaliteit. En nu is dat veel gezonder geworden. Het zal altijd gaat blijven. Dat het uiteindelijk, maar toch wat samen fijn te doen. Lijkt me wel leuk. Ik bedoel, twee verenigingen in de binnenstad die nu eens gaat samengedaan, wordt normaal tussen de oren hard en nee tussen is. Komen we zo bijeen en ik vind het wel eens leuk om te doen. Leuk om eens gaat van te leren van de andere gasten. Ik vind het wel spannend. Ja, muzikaal zijn we toch een aanloop naar het concours, dus dat is belangrijker. En deze concerten geven toch een speciaal tintje, dat wel. Maar vooral op een groot concert neer kan zetten, dus we doen er alles aan. Nou, op zich het is het natuurlijk leuk om voor eigen mensen te spelen, heel dicht bij je eigen achterban. En wat ook heel speciaal is dat we toch een keer een concert geven samen met de drumband van de Philharmonie. Twee harmonieën in de Sittardse binnenstad. Wij niet alleen gaan meedoen aan dat concert, maar zeker ook gaan luisteren naar datgene wat de Philharmonie gaat brengen. Dat soort slagwerk, dat is waar wij als Sint-Joep naartoe werken. Op 11 oktober vindt het concert van de twee drumbands vanaf 2:30 plaats in gemeenschapshuis De Baandert. Wie weet is het wel het begin van een hele mooie, langdurige samenwerking tussen de twee Sittardse verenigingen. Maar Isabel, dat is totaal